Bedrijven die overwegen deel te nemen aan internationale beurzen staan voor grote uitdagingen bij de voorbereiding. Het volgende bedrijf helpt daar graag bij. Orange Exhibition Management coördineert en organiseert Nederlandse paviljoens op beurzen wereldwijd. Wij zijn de one-stop-shop voor bedrijven als ze willen deelnemen aan een beurs op individueel gebied of aan een Nederlands paviljoen. Ik ben betrokken in Dubai bij Gulf Food Manufacturing en Private Label Middle East. Dat zijn allemaal beurzen waar ik agent voor ben voor Dubai World Trade Center. Dan nog voor de CL China en de CL South. Dat gaat weer opgestart worden. De Plant-Based World in Londen, dat is op vegan gebied. En de Saudi Food and Beverage Show, dat is een nieuwe show waar we binnenkort ook een Nederlands paviljoen gaan organiseren. Mijn rol vooraf is dat ik de hele voorbereiding van A tot Z doe. Dus ik krijg het blok, ik deel het in, dat stuur ik naar de deelnemende bedrijven, die geven hun akkoord. Dan komen er allerlei formulieren, die moeten ze invullen om te kijken wat wil ik in mijn stand hebben, welke barkrukken, welke stoelen. Dan ga ik dat allemaal doorsturen in een Excel-lijst naar mijn standbouwer. En zij maakt per bedrijf een opgave wat bedrijven in hun stand hebben. Dan volgt de rekening, er volgt nog een layout van hoe het er allemaal uitziet. En dan kunnen we eigenlijk gaan naar Dubai om het daar op te gaan bouwen. De uitdagingen in dit werk zijn dat je accuraat en nauwkeurig moet werken. Dat je niet vergeet bepaalde bestellingen te doen. Ik doe bijvoorbeeld ook de technische bestellingen, wateraansluitingen, elektriciteit, koelingen. Dat zijn bij, als je 65 deelnemers hebt, heel veel bestellingen. En je werkt met deadlines. Want als je na de deadline bestelt, bijvoorbeeld elektriciteit of water, wordt het duurder. En dat wil je niet voor je deelnemer. Dus je wilt binnen de deadline alles bestellen.